Goeiedag beste kijkers en luisteraars van GoTo TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is zondag 29 maart 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Politie voert extra paascontroles uit op Oost-West-verbinding. De politie gaat in aanloop naar de paasdagen extra controles uitvoeren op de Oost-West-verbinding. De nadruk ligt daarbij op het verkeer richting de westelijke districten Saramacca, Koroni en Nikeri. Volgens de politie zijn de controles niet alleen gericht op het verbeteren van de verkeersveiligheid, maar ook op personen die nog openstaande boetes hebben. Het gaat daarbij om veroordeelden die hun straf nog niet hebben uitgevoerd, waaronder boetes met een vervangende gevangenisstraf. Mensen die nog niet aan hun verplichtingen hebben voldaan, worden opgeroepen om dit alsnog te regelen. Zij kunnen via WhatsApp contact opnemen door hallo te sturen naar het nummer 08808652. Ziekenhuizen, medicatie en brain drain centraal in overleg met IDB. André Misikaba heeft een delegatie van de Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank ontvangen voor overleg over de strategische samenwerking in de komende 5 jaar. Daarbij stonden verschillende knelpunten binnen de gezondheidszorg en het sociaal beleid in Suriname centraal. Bij de ontmoeting waren onder andere onderminister Raj Jatan Singh, IDB Country Representative Adriana Lavalli en IDB Manager Sociale Sector Ferdinando Regalia aanwezig. Namens het minister namen ook directeur van Volksgezondheid Rakesh Gajadhar Sukul, directeur van Arbeid Glenn Peru en onder-directeur Arbeidsmarkt Naomi Esaias Friperson deel aan het overleg. Tijdens de bijeenkomst is gesproken over de verdere invulling van de samenwerking tussen het ministerie en de IDB. Brandweer en districtscommissaris pakken vervuilingmarkt Lelydorp aan. De openbare markt van Lelydorp is met een grootschalige schoonmaakactie grondig aangepakt. De actie komt tot stand door een gezamenlijke en doelgerichte aanpak van de districtscommissaris en de brandweer. Volgens de autoriteiten speelde districtscommissaris Rawi Batu van Wanika Centrum een centrale rol in de coördinatie van de werkzaamheden. Dankzij deze inzet kon de schoonmaakactie succesvol worden uitgevoerd. Het initiatief werd uitgevoerd in nauwe samenwerking met de brandweer van Lelydorp. Brandweerleden hebben zich actief ingezet om de markt weer in een nette en hygiënische staat te brengen. De werkzaamheden moeten bijdragen aan betere omstandigheden voor zowel standhouders als bezoekers. De districtscommissaris spreekt zijn waardering uit voor de inzet van de brandweer. VSB roept op tot sterk ondernemingsklimaat en lange termijn visie. Ter gelegenheid van het jubileum van de VSB heeft directeur Kamlesh Ganesh benadrukt dat het moment verder gaat dan alleen een viering. Volgens hem biedt het jubileum vooral ruimte voor reflectie en het bepalen van een gezamenlijke koers voor de toekomst. De organisatie herdacht zaterdag 28 maart haar bestaan. Dit is niet slechts een jubileum, het is een moment van reflectie op waar wij vandaan komen en vooral een oproep om gezamenlijk koers te bepalen voor waar wij naartoe gaan, aldus Ganesh. Volgens de directeur ligt de kracht van de VSB al decennia lang bij haar leden. Bedrijven blijven investeren en zorgen voor werkgelegenheid, ondanks economische schommelingen en veranderingen in beleid. Julian Alvarez kan best betaalde speler worden bij Atletico Madrid. Atletico Madrid gaat sterspeler Julian Alvarez een nieuw contract aanbieden, waarmee de club hem uit de handen probeert te houden van meerdere Europese topclubs, aldus Marca. De felbegeerde Argentijn zou met dit nieuwe aanbod 10 miljoen euro aan salaris ontvangen, waarmee hij een van de best betaalde spelers van de selectie zou kunnen worden. De 26-jarige aanvaller heeft een contract tot medio 2030 in Madrid. De Argentijn staat in de concrete belangstelling van meerdere Europese topclubs, waaronder Arsenal en FC Barcelona. Atletico lijkt volgens het doorgaans goed geïnformeerd Marca het zekere voor het onzekere te willen nemen door Alvarez een salaris van 10 miljoen euro aan te bieden. Ajax wint moeizaam van PEC. Resultaat telt in deze fase.
Ajax Vrouwen heeft een zakelijke maar moeizame overwinning geboekt op PEC Zwolle. In een wedstrijd waarin het spel niet altijd overtuigend was, trok de ploeg van Nuria van Schoonhoven uiteindelijk met 1-0 aan het langste eind. Na afloop was de verdediger kritisch op het spel van haar team. Ik vond het vrij slordig in grote delen van de wedstrijd. Wij hebben het zelf onnodig moeilijk gemaakt, aldus van Schoonhoven. Ondanks het matige spel was het resultaat volgens haar het belangrijkste. Uiteindelijk win je met 1-0 en dat is wat telt in deze fase van de competitie. Met de overwinning bleef Ajax volop meedoen in het titelrace. De spanning bovenin is groot met meerdere teams dicht op elkaar. De top 4 zit binnen 2 punten van elkaar. Het enige wat nu telt is blijven winnen. Frankrijk draait goed warm voor WK 2026. Frankrijk heeft zondag zijn tweede oefenzege binnen 3 dagen geboekt. Na de zege op Brazilië 1-2 werd ook Colombia aan de zegekaart gebonden, 1-3. Desiree was met 2 treffers de grote man in het Noordwest Stadium in Landover, vlak naast Washington DC, waar Colombia al met zijn aanvallende kanonnen James Rodriguez, Luis Diaz en Luis Suarez aantrad. Koos de Franse bondscoach Didier Deschamps voor een B-team. Onder meer Kylian Mbappé, Ousmane Dembélé, Michael Olise en Mike Maignan begonnen op de bank. Na een eerste gevaarlijke moment van Colombia, Richard Rios zag zijn schot ternauwernood naast het doel van Bryce Samba belanden, was het Frankrijk dat de klok sloeg. Na een klein half uur werd de score geopend via Doué, die vanaf een meter of 16 laag knalde. Afrika Cup verder op de schop. De Afrika Cup ondergaat een transformatie, zo laat de Confederation of African Football weten. Een van de besluiten is het verhogen van het aantal deelnemers. In 2027 zullen 28 teams in plaats van 24 teams deelnemen aan het continentale toernooi. Daarnaast laat ook de secretaris-generaal van het CAF weten met pensioen te gaan. Dit is niet de eerste verandering die de CAF doorvoert rondom de Afrika Cup. Eerder werd al bekendgemaakt dat het toernooi niet meer elk jaar georganiseerd zal worden. Na de editie van 2028 zal het toernooi om de 4 jaar plaatsvinden, vergelijkbaar met het Europees kampioenschap, dat eveneens iedere 4 jaar wordt gespeeld. Dit is vooral een positieve ontwikkeling voor clubs, omdat zij hierdoor minder vaak midden in het seizoen spelers hoeven af te staan.